KD-10 is een vracht- en tankvliegtuig en Silfsa 12 F-16's bij tanken. Dat gebeurt met deze tankslang van zo'n 10 meter lang. Het is 20 minuten vliegen van Eindhoven naar de Noordzee, het plak van de oefening. Intussen gaan de F-16's vanuit Ljouwert de loft in. Een keer op het plak van de oefening verschijnen de eerste F-16's en dus kan de operatie beginnen. Het jachtvliegtuig is bijna aan het einde van zijn missie. De brandstof is op. Hij komt naar de tanker toe. Hij komt daar aan de linkerkant van het vliegtuig op de vleugel hangen. Komt nooit alleen, zijn altijd in paardjes van 2 of meer. Dan als hij toestemming krijgt, dan schuift hij van de linkerkant naar de achterkant van het vliegtuig. Daar maakt hij contact met het vliegtuig, wordt de brandstof erin gepompt. En op het moment dat hij klaar is, schuift hij door naar de rechterkant. En dan gaat de volgende van links naar rechts. Dat gebeurt alle keer met een snelheid van 474 km in het uur. In enkele minuten worden er honderden liters bijtankt. Alles wordt onstuurd vanuit het vliegtuig met hulp van camera's. Er is eigenlijk niks moeilijks aan, omdat je uitermate goed getraind bent. Maar het is wel zo dat op het moment dat er nog maar een paar meter te gaan is tussen de nozzle en de receptor van de F-16, is het heel erg geconcentreerd werk. En dan zie je niets van je omgeving, dan ben je heel zuiver gefocust op het maken van een veilig contact. Naast dat wij dus de tankers van extra brandstof voorzien, zijn wij zelf ook een kwetsbaar object. Want wij vliegen dan in gesimuleerd oorlogsgebied. Wij kunnen onszelf niet beschermen en we vliegen langzaam en zijn groot en heel veel brandstof aan boord. Dus wij gebruiken ook die F-16's om onszelf te beschermen. En zo helpen we elkaar eigenlijk in die oefening. Er worden hier Nederlandse, Poolse en Noorse F-16's bijtankt. Dat internationale verband is erg belangrijk, omdat ook als wij inderdaad uitgezonden worden, zoals in Afghanistan of Libië, dan zijn we altijd in een groter verband. We zijn nooit alleen als Nederland samen. En natuurlijk zijn we allemaal getraind en elk land traint op zijn eigen manier. En er zijn overeenkomsten, maar soms ook verschillen. En door juist eens een grote oefening te doen zoals deze, komen we achter elkaar verschillen, kunnen afspraken maken, afstemmen en van elkaar leren. Er is tijdens de oefening zo'n 21.000 liter brandstof in de lucht bijtankt door 12 F-16's. De internationale oefening Frisian Flag wordt nog ont takken wieken vreed.